Vind je dit ook spannend? Wie is dit? Ja. Yo. Er is iemand die met jou wil praten. Hallo. Hey, goedemiddag. Met wie spreek ik? Ik spreek met een interviewer. Nee, met wie spreek ik? Oh, ja, ik word geïnterviewd en ik moet jou bellen blijkbaar. Ja, nou Jouke, hoe is het met jou vandaag? Het gaat heel goed. Ik heb net een joint gerookt en ik ben best wel high. Ja, je spreekt met Shanna. Janne Scheldinga. Ja, maar heb je ook wel angst, Jannes? Nee. Af en toe wel. Waarom denkt u dat heel veel mensen daar toch last van hebben? Teksten, hè? Alles gaat via WhatsApp. Waar dat weg is gekomen, dat durf ik zo niet te zeggen. Maar... Nou, wat ik denk is dat dat komt door WhatsApp. Misschien nog als gevolg van corona zou je kunnen zeggen. Dat veel van de jeugd is opgegroeid in een minder sociale omgeving. Meer geïsoleerd. Is dat niet van dat je dan opgroeit en dat je alleen maar appt en zo en dan weet ik veel, dan ben je gewoon een miet. Omdat ze dan 1 op 1 gelijk moeten spreken en anders achter de app kunnen ze even nadenken wat ze moeten zeggen. Precies, oké. Maar jij belt nog wel regelmatig? Ja, dat wel. Vooral met mensen die ik ken, dat wel. Als ik ze niet ken, dan of app of gewoon niet.